Ik sta hier in Westdorpen en het is niet zomaar, want het is een groot feest. Want hier wordt iemand 100 jaar en dat moet natuurlijk gevierd worden. Oh, buitengewoon. Precies zoals ik wou. Precies zoals je wou. Kijk, dat is mooi. Wat verwacht je allemaal? Nou, gezelligheid. En echt een vriendschap van binnenuit. En je bent nog omringd door je dochters ook. Wat wil je nog meer? En twee zonen ook nog. Dat is de moeite in ieder geval. Hè. Wat een geluk om u heen allemaal. Ja, en ze zijn allemaal gezond. Dus dat is veel waard, hè. Ja. En hoe is het met uw gezondheid? Ook goed. Kijk. Ja hoor, ja, ik ben een beetje zwak, maar dat geeft niks. Dat kan niet anders met zo'n oud te zijn. Hè. Dus we plakken er nog een aantal jaren aan vast. Ja, hoor, en een klein beetje kunt. Pakken niet. Kijk. Gisteren hebben we al een hele grote dag gehad. Toen heeft ze in het verlaat een tentoonstelling gehad van haar jeugd en van het museum van Westdorpen. Dus dat was al een grootste dag. En dan vandaag weer de hele familie bij elkaar. En vandaag de hele familie bij elkaar. Iedereen komt en ook nog mensen uit Westdorpen. En onze vader, die was fotograaf, die heeft heel veel foto's genomen en heel veel in het dorp gedaan. En onze moeder ook heel veel voor de gemeenschap betekend. Dus ter ere daarvan hebben ze die tentoonstelling ingericht. Dat is echt heel bijzonder. Dus het is niet zomaar iemand die 100 wordt, dit is iemand met betekenis. Nee, absoluut niet. Nee. Een moeder om trots op te zijn. Zeker, ja, dat zijn wij ook. Ja. Ja.